Joris van der Velde, Prins de Pilaars. Steekincident en schietpartij Venray. Het is vandaag 7 januari. Dit is het PLMA-journaal. Het was een groot internationaal mediaspectakel vanochtend in de gemeente Venray. Vanaf de Bestkazerne in Vredepil vertrokken vandaag 2 Patriot-eenheden met materieel richting Turkije. De 2 Patriot-eenheden worden een jaar ingezet om mogelijke raketaanvallen vanuit Syrië te onderscheppen. Ook Duitsland en Amerika sturen beide 2 Patriots naar Turkije. De Nederlandse basis wordt geplaatst in de stad Adana, op zo'n 120 kilometer afstand van de Syrische grens. Vanochtend was voor het vertrek van de grote kolonne een persconferentie. Hier was veel nationale pers aanwezig, maar ook journalisten van de BBC, Al Jazeera en CNN kwamen op de conferentie af. Commandant der strijdkrachten, Tom Middendorp, gaf vanochtend uitleg over de missie. Hij benadrukte het belang van de Nederlandse steun in een onrustige situatie. Turkije heeft om militaire hulp gevraagd vanwege de dreiging van raketten vanuit Syrië voor zijn inwoners. Die dreiging is reëel. Syrië vuurt niet alleen granaten af op de eigen bevolking, maar ook middellange afstandsraketten. Zogenaamde Scud-raketten. Deze Scud-raketten hebben een potentieel bereik van honderden kilometers. Deze Scud-raketten kunnen dus met gemak op Turkse steden terechtkomen. En deze raketten kunnen behalve springstof ook andere ladingen bevatten, zoals chemische stoffen. We hebben het dus over een heel serieus wapen aan de grens van een bevriend land. We weten niet of de raketten ook daadwerkelijk de grens over zullen komen. Wat we wel weten is dat Syrië over dodelijke aanvalswapens beschikt en die ook al op grote schaal heeft ingezet. Ook maakte Middendorp duidelijk dat Nederland alleen defensieve taken zal uitvoeren. De Patriots worden alleen ingezet om raketaanvallen op te sporen en te onderscheppen. Nederland wil escalatie tussen Turkije en Syrië voorkomen. Maar Middendorp wees ook op het feit dat Nederland zich niet in het conflict wil mengen. Morgen vertrekken 30 Nederlandse kwartiermakers naar Turkije om voorbereidingen te treffen op de locaties waar de Patriot-eenheden gestationeerd worden. De hoofdmacht van 270 militairen vertrekt op 21 januari naar Turkije. De bedoeling is dat op 26 januari de Patriot-eenheden operationeel klaar zijn. Het is ieder jaar het best bewaarde geheim van Venray. Wie wordt de nieuwe prins? In een goed gevulde schouwburg afgelopen zaterdag werd behalve de nieuwe heerser over het Pilaarzenrijk ook het adjudantenkoppel bekendgemaakt. Het geheim van Venray werd pas onthuld nadat de Raad van 11 op niet navolgbare wijze een dans had uitgevoerd samen met Bruce Dance Factory. Na deze hazendans werden achtereenvolgens de adjudanten en daarna de prins bekendgemaakt. Top Prins Carnaval 2013. Prins Joris de Wilde. Maar wie is nou die prins Joris van der Velde? Joris van der Velde, getrouwd met Angel van der Velde, Poels. 2 zoontjes, Guus en Sjoske. En een hond, Bertus. En wie ben jij? Ed Galene. De jeugd van mij is al iets ouder. Die zijn onder aan de bar, denk ik. Een meisje, Jacqueline. En ook ik heb een hond, Bonkie. En we gaan een super feestje bouwen. Oké, en jij bent? Pascal Arts. Ben getrouwd met Mario van Dijk en hier heb ik Iris. En hier heb ik Christian. En we hebben geen hond, maar wel veel zin erin. Gaat een feestje worden. Hoe ging dat, die geheimhouding? Nee, dus op zich, dat ging hartstikke goed. Daar hebben we een sport van gemaakt. Laten we daar maar op houden.
Het hele gezin staat achter je, je vrouw ook? Zeker. En onze dames sowieso staan achter ons. Die staan er voor mij buiten op het plein een sigaretje te roken. Dus staan ze sowieso achter ons. Toch een beetje zenuwen dus? Ik denk het wel. Die dames meer zenuwen als wij. Ja. Oké, hoe ging dat bij jou thuis? Ja, super. Super. Jeugd is al iets groter. Dat is één klein nadeeltje of voordeeltje. De deur wordt opengemaakt door mijn dochter. Dus ja, ze draaien allemaal een paar jaar mee met de carnaval. Dus dan weet je wel dat je de beurt bent en wat er gebeurt. En daar gaat die trein lopen. En bij jou thuis, daar zijn ze het er helemaal mee eens? Absoluut. Ze staan helemaal achter ons. Allemaal. Alle drie. Zowel mijn vrouw als mijn 2 kinderen. We hebben het vanmorgen pas verteld. Dus ze moeten er nog eventjes aan wennen, maar het komt helemaal goed. Ze hebben er zin in. Net zoals wij. Wat vind je daar nou van dat jouw papa adjudant is? Het is eigenlijk wel heel leuk, ja. Dan moet jij ook in een pakje rondlopen straks. Ik hoop het niet. En jij dan? Moet jij ook een carnavalsmuts op straks? Weet niet. Jouw vader, Prins? Ja, het is eigenlijk wel heel spannend en ik wist het zelf ook nog niet. En dan zul jij wel heel trots zijn, of niet? Op mijn oom. Oef, en die was dus niet van de prins, maar wel familie. En dan rest nog de lijfspreuk van het Pielhazen trio. Lief, o eigen! Wat zeggen jullie nou? Lief, o eigen! ATV Venray houdt op zaterdag 26 en zondag 27 januari de 37e vlakwatercross. Op zaterdag 26 januari nemen de leerlingen van de basisscholen uit Venray en omgeving deel aan de Pelemaat TV scholierenloop. Voor de eerste keer worden voor deze wedstrijden voor alle scholieren extra training gehouden op zaterdag 12 en 19 januari. Nieuw is dat er ook voor de kleuters van groep 1 en 2 een korte loop van 350 meter wordt georganiseerd. Deze groepen wil ATV Venray ook de beginselen van de atletiek laten ervaren door ze deel te laten nemen aan de zogenaamde haasjesloop. Heuse hazen begeleiden deze kleuters tijdens hun loop op zaterdag 26 januari. Verder worden op deze dag weer allerlei lopen voor de groepen 3 tot en met 8 georganiseerd. In tegenstelling tot het rustig verlopen nieuwjaarsweekend had de politie Venray het afgelopen weekend erg druk. Er waren 2 ernstige incidenten zaterdag. 'S Nachts om 1 uur kreeg de politie een melding van een schietpartij op de Blauwvervenstraat. Het is zo dat we een melding kregen van een mishandeling en een mishandeling waarbij schoten gevallen zouden zijn. We zijn er naartoe gegaan en troffen een gewonde man aan. En uit onderzoek bleek dat er ook nog ter plekke geschoten is. En dat er later ook door de verdachten of daders ook vanuit een rijdende auto is geschoten. Is er al een verdachte opgepakt? Nee, er is nog geen verdachte opgepakt. Het onderzoek in deze is een volle gang en op dit moment kan ik daar verder niets meer over melden. Op zaterdagavond rond 7 uur kwam er bij de politie een melding binnen van een steekincident bij de kiosk in het Brukske. Een man werd in zijn rug gestoken toen hij een supermarkt verliet. De schietpartij en het steekincident hebben volgens de politie hoogstwaarschijnlijk geen verband. Ik hecht eraan om toch even te stellen dat beide incidenten, voor zover nu bekend, helemaal niks met elkaar te maken hadden. Het eerste was een gewelddadig incident met schieten en het tweede was een steekincident. Gelukkig viel het letsel bij dit slachtoffer gelukkig achteraf ontzettend mee. Maar het blijft natuurlijk wel een ernstig delict. Maar zoals gezegd, er is geen causaal verband tussen die 2 zaken. In de pers ontstond na het steekincident wat verwarring. Eerst werd gemeld dat het om een 17-jarig slachtoffer ging. Later bracht de politie naar buiten dat het slachtoffer een 32-jarige man uit Venray betrof. De verdachte is wel 17 jaar en meldde zich later op de avond zelf bij de politie. Dit betekent niet dat nu direct de dader is opgepakt. Dat is nog onderwerp van onderzoek, want diegene die wist dat we naar hem op zoek waren, heeft zich ook gemeld en heeft gezegd van jullie zijn op zoek naar mij, wat is er aan de hand? Nou, we zijn nu bezig om verder te onderzoeken of dat diegene er echt iets mee te maken heeft of niet. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Zo nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is het bewolkt met af en toe motregen. Er zijn lange droge perioden. Morgen overdag is het bewolkt. Af en toe is er wat regen. De wind is zwak en af en toe matig. De middagtemperatuur bedraagt maximaal 8 graden. Woensdag blijft het zachter dan normaal
met een maximumtemperatuur van 7 graden. Fijne avond nog.